alle jaren dan is het hier weer een spektakel. Ja, dus zetten we met mannen 50 zetten we daar alle jaren weer voor in. Het karbetje, het feest naar de tiert. Ja, dus voor elk wat wils. En dan leven we eigenlijk er een hele jaar aan. Sinds de laatste 4, 6 jaar of zo hebben we hier altijd een aparte thema's. En dit jaar hebben we de Na de Mossel, dat is een piratenschip, dus thema piraat. En dan hoop je wel hier dat er een wat mensen komen, de omstanders zeggen dat hij wat verkleid komt. Ik ga ze nou nog net teld. Vanmiddag komen er ongetwijfeld naar een hulp bij, maar ik denk al dat er nou wel een buskas 50 is en misschien wel meer al. Ik weet het net eerst correct. De dag schiet er van mij uit naar het spul, ja, maar een beetje wat in de gaten houden voordat het wat gaat. Je wil ik een directeur wezen vanzelf, maar al je leuk en soepel en vrolijk voor hen. Maar ja, straks even mijn kanalen, even een rondje doen. Nee, we gaan al hier tot 8 uur. Om 8 uur dan lopen we de stekker eruit. En dan om 11 uur hopen we ongeveer dat de tent leeg is. En dan komen we met de familie aan de tafel. Verrassend dichtbij. RTV en